Op verschillende plekken in de provincie had de Hudde Wien joet voor problemen zorgen. Ze moesten verschillende kriestmerken haar een programma aanpassen. Bij het Grutte Dickens-festival op de Lemmer kan troch de Wien het vuurwerk van de joen net teruggaan. Ik moest op locaties maatregels naam worden om de onklaaiing online te houden. Ja, inderdaad, een tent waar de kinderen een musical opvoeren. En die staat precies heel erg op de wind. Daar hadden ze even wat moeite mee. Maar er is nu een vrachtwagen geplaatst. En daarmee staat de tent mooi uit de wind. En kan het straks gewoon doorgaan. Op de Lemmer worden joet en morgens aan 20.000 bezoekers verwachten. Er is onder andere muziek en theateroptredens. En ook binnen er tal van creamkes in de Dickens sfeer. Goed 400 vrijwilligers binnen al dagen in het spier maar de opbouw. En ze binnen dan ook wies dat het geruste pad van het programma gewoon teruggaan kan. Bijna alles gaat door. Alle optredens en verder festiviteiten, dat gaat allemaal door. Alleen de vuurwerkshow die om 9 uur zou zijn, die hebben we afgelast. Want dat is gewoon te gevaarlijk. Ja, dat is gewoon te gevaarlijk met deze wind. Dat moeten we niet willen. En de veiligheid gaat voor alles. Ek moon gaat de vuurwerkshow net terug.